Hey, ik ben onderweg naar het make-up event van Urban Decay. Zij hebben het make-up palet Naked Heat uitgebracht en zij doen daar vanavond een hele avond over. We zijn nu aankomen aan het Mika en we gaan nu eens een kijkje binnennemen. Dus gisteren bij het doorgaan kregen we nog een goodie bag. En ik heb een klein beetje gepiept, maar ik heb het palet nog niet open gedaan. Dus het is de goodie bag zelf. In het pakketje stak een kaartje van Urban Decay, uiteraard. En dan. Ta-ta-da-da, het palet. Er is heel wat. Gepraat geweest over het palet zelf, want de ene zei van dat de pigmentatie niet zo intens was, terwijl de andere zei van dat het wel heel goed was. Dus ik ben eigenlijk nu wel benieuwd. Als je het nu open doet, is het eigenlijk nog niet de kleuren, het is gewoon palet in nog een verpakking. De binnenkant ziet er zo uit. Heel toepasselijk. En als je het palet open doet, zie je. Finally! En ik wou die nog kopen. En dus ik was heel blij toen ik die uitnodiging kreeg, want ik had echt zoiets van ja! Dus, voilà, even laten zien. Dit zijn de kleuren. Als je het van dichterbij kan zien. Zo. Dus het gaat van eigenlijk heel lichte tinten naar warme, roestbruine kleuren. En in principe kan je daar zoveel mooie combinaties mee doen. Lichte, naturele combinaties, smoky eyes, zeker die vurige, echt en met groen ogen komt dit echt wel goed. Heel mooie combinaties mee doen, super smokies. Dus ik ben heel benieuwd om deze nog eens uit te proberen. Nu, ik ga eens even kijken voor de pigmentatie zelf. Ik ga eens een van de iets meer getintere kleuren pakken. Ik ga eens voor deze tint gaan, hier. Eens kijken. De vinger, even laten zien. Dan krijg je toch al wel wat pigmentatie. Oh. Ik vind wel, van pigmentatie dat je direct wel kleur ziet. Ik heb al anders gezien, hè. Dan ga ik die bronzen tint hier even ook nog eens proberen. Deze. Ja, op de vinger. Ja. Heeft toch ook wel wat pigmentatie. Oh ja. Oeh. We zien met licht. Ja. En dan ga ik eens eentje van de lichtere tinten, want het is ook wel redelijk belangrijk dat je basiskleuren wel genoeg tint hebben. Ga ik de tweede kleur hier pakken. Ik zie al helemaal oranje. Oké,
Deze is de kleur. Niet letten, want er is al een beetje oranje op gekomen. Met wrijven. Vind ik persoonlijk wel sterk van pigmentatie. Zie je de kleuren? Dus op het eerste zicht vind ik wel dat het enorm veel pigmentatie geeft. Van, ja. Nu, het hangt natuurlijk wel vanaf op de ogen, want nu doe je het rechtstreeks met de vinger, met een borstel. Als je het echt met de borstel gaat aanbrengen, dat evenveel pigmentatie gaat afgeven op de ogen. Nu, bij het palet zit er ook een borsteltje bij. Aan deze ene kant, het zijn eigenlijk redelijk stevige borstels. Even zien hoe je het kan zien. Zo. En dit is de andere kant. Zie je? Die dat op zich wel kunnen gebruikt worden voor ze aan te brengen, maar voor te blenden vind ik ze redelijk compact nog wel. Dus ik denk dat ze eerder goed gaan zijn voor echt een kleur hierboven aan te brengen, zachtjes uit te blenden, maar echt voor de eerste oogschaduw aan te brengen, dus echt het volledige ooglid, zou ik minder op die gebruiken, gebruik ik liever zo'n fluffy borstel. Ga je meer en mooier effect van hebben. Deze gaat meer gerichter zijn, denk ik. Ik hoor jullie al denken, wat is die glow op Veerlaar gezicht? Ik had in mijn vorige vlog gezegd dat een vriendin van mij naar Dubai was gegaan en ze had voor mij van Becca Cosmetics de highlight meegenomen. Deze dus. En echt, ik moet zeggen, ik heb me gedragen al op dagelijkse basis, op evenementen, op een feest, een bruiloft. En elke keer zie ik opnieuw, dat is hem. Ik vind hem echt, echt top. Ik heb er een paar andere ook waar ik enorm tevreden van ben. Van Anastasia Beverly Hills ben ik ook super tevreden. Maar die is iets korreliger. Waardoor deze zo fijn is. Hoe meer je natuurlijk aanbrengt, hoe sterker en hoe intenser hij wordt. En je moet oppassen, want anders wordt hij te intens. En je kunt shinen, maar je kunt shinen. Allee, dus ik moet zeggen, ik doe er altijd een klein beetje maar op. En dit is altijd het resultaat. Dus, hands up voor Becca Cosmetics. Want deze is echt voor mij mijn nummer 1 highlighter.